Allemaal, leuk jullie weer te zien. Ik heb een filmpje. Ja, zover. Filmpje. Vond het even gewoon leuk om jullie even te laten weten. Ik drink de laatste tijd twee flessen. Deze. Nou, die kan je ook bijna overal krijgen. Deze had ik toen bij gekregen. Van mijn beste vriendin. En ik geloof bij Temu of zo, maar nu kun je ze echt overal krijgen. En deze heb ik zelf gekocht. Deze is van Waterdrops. Ik weet niet of je het kan zien. Er zit hier een tekentje. En hier zo. En hier wil ik het over hebben. Het is niet gesponsord. Ik heb het zelf gekocht. En ik ga het jullie ook niet aanraden. Ja, ik ga het jullie wel aanraden. Maar jullie zijn zelf verantwoordelijk voor het kopen. Laat ik het zo zeggen. Kijk, ik vind het leuk om erover te vertellen. Maar ik kan niet in jullie portemonnees kijken. Dus laat ik dit alvast even erbij zeggen. Dit was best vrij redelijke dure fles. Maar dit is ook een flinke liter fles. Meer dan 1 liter, geloof ik. Dat weet ik niet zeker. Staat er ook niet op. Maar dit is in ieder geval bijna de grootste fles. En daar hebben ze ook. Oh ja, en die stands die staat in de Mall van het Netherlands. Maar ze kunnen ook ergens anders staan nu. Je kan het ook online bestellen. Dus kijk even, laat je informeren online even. En ga niet altijd van reviews uit. Want bij de ene werkt het wel. En bij de ander werkt het niet. Dus ja. Ik hou het altijd achterwege. Daar heb ik ook een aantal doosjes van. Dat is deze. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. Want ik heb een heel klein lampje op mijn toestel staan. Zo. Kunnen jullie het een beetje zien? Dit is ijsthee. En dan heb je hier een dingetje. En dan kan je het zo openschuiven. Het is een mini laadje, zeg maar. En daar komt dan dit uit. Zo zien. Dit is het. That's it. En die stop je dan in je water. En dan heb je een water met een smaakje. Dus dan heb je niet die air-dinges die met dat ringetje. Oh, sorry. Die niet. Die is al lang achterhaald, heb ik gehoord. Dus die schijnt niet echt te helpen. Deze, ja, voor mij werkt het wel. Want ik drink dan veel meer water als normaal. Ik drink wel water. Maar ik vind het soms ook wel eens lekker om een smaakje te hebben. Nou, dan ga je sowieso naar de limonade toe. En deze. Dit is Zen. Die heb ik ook. En Focus, die heb ik ook. En ijsthee. Citroen. Dus ja, ik zeg er echt bij, dat is wat jullie zelf willen en wat jullie zelf eraan kwijt willen. Ze hebben ook een kleinere fles. Dus ik zou zeggen, ga daar even informeren. En ja, het is aan jou de beslissing wat je wil. Dus ik wil niemand beïnvloeden. Mij helpt het wel. Het is een beetje zo'n thermosachtig. Dus het is net zoals de Stanley Cup, alleen anders. Laat het zo zeggen, de dingen is hetzelfde, alleen het is een ander naampie. Dit is een fles en de Stanley Cup is echt een cup met een rietje. Ik vind het heerlijk en dat meen ik serieus. En ja, het schijnt te zijn, maar hou me te goede en correct me if I'm wrong. Er zijn ook mensen met diabetes die daar baat bij hebben. Maar dat wil ik vanaf laten weten, dus ik
ik ga daar nog niet van uit, dat is wel gezegd. Maar ja, ik ben niet degene die diabetisch is. Dus als je dat wel bent en je bent geïnteresseerd, dan kan ik altijd aanraden, ga het aan je arts vragen. Of aan je specialist. Dus ja, ik in zoverre kerngezond. Buiten dat ik corona heb gehad en nog steeds last van heb. Maar ik drink te weinig. En hier het was voor mij het doel om wat meer te gaan drinken. En wat minder van de limonade af te komen. Dus zoals de ijsthee. En dus met koolzuur dronk ik al niet meer. Want dan kreeg ik last van mijn darmen. En dan ging ik de hele dag lopen boeren. Nou, dat vond ik dus niks. Dus ik ging steeds meer naar de niet-bubbel dingen. Maar daar ging ik veel te veel van drinken. Dus ja, als je daar weer te veel van gaat drinken, krijg je weer te veel suiker of te veel zoetstof binnen. En dit is gewoon water. Je kan het gewoon koken en dan af laten koelen en dan erin doen. En dan zo'n tabletje in. Dan bruist het gewoon op. Dan los het op. En eens wat je hebt is dan dat cupje. Nou, als het alles wat je weg moet gooien, zo so be it. Maar ik heb het gedaan om een doel om meer te gaan drinken. Dus het werkt wel. Wel iets meer gaan drinken, maar niet zoals het wezen moet. Eigenlijk zou je gewoon zeggen, want je moet gewoon elke dag 2 van zulke flessen op hebben. Dat lukt mij dus niet. Ik mag blij wezen als ik er 1 of 1,5 fles op heb. Maar deze is best wel groot. Dus als je iets hebt aan diabetes of andere soort ziekten, ga het even aan je arts vragen of aan je specialist. Dat wil ik in ieder geval meegeven. En kijk of je portemonnee dat toelaat. Want dat vind ik wel heel erg belangrijk. Ik heb ervoor gespaard. En het maakt niet uit hoe lang je ervoor spaart. Maar ik zou in ieder geval zeggen, voor die fles heb ik gespaard. En deze doe ik altijd meestal als het in de aanbieding is. Koop ik altijd een setje. Met verschillende smaakjes. Dus soms heb je er wel eens 2 voor 4 euro. Of 2 voor. Of weet even wat. Ze hebben ook een startersetje. Maar het is best vrij prijzig. Dat moet ik je wel vertellen. En als je het wil. En als je zeg maar dit filmpje kijkt. En zou ik even zeggen gelijk. Als je qua leeftijd denkt. Ik ben geïnteresseerd. Vraag dan aan je vader of aan je moeder of wie dan ook. Of die je even kan helpen daarmee. Niet om het te kopen, maar voor informatie en wat jouw papa, mama, aan, tante, wie er ook verantwoordelijk is voor je. Dus ik wou in ieder geval zeggen, bij deze, ik heb voor gespaard. En ik heb het pas gedaan toen ik zoveel bij elkaar had gespaard. En heb ik de fles gekocht. Dus zodoende. Maar deze staat gewoon in mijn kamertje achter mijn bureau. Daar in die hoek. Als ik dan bezig ben op mijn computer of mijn laptop, dan ja, zit ik lekker hieruit te drinken. En dan weet ik zeker dat ik altijd drink heb. En deze die staat gewoon in de woonkamer op tafel met gewoon een beetje water. Kijk, ik heb er alweer zoveel uitgedronken. Dus dat is het dus ook. Maar ik heb ook medicatie die ik in moet nemen. Dus ja, dan drink je veel liever water als dat je dan zoetigheid drinkt. Dus zodoende. Dus ik zou in ieder geval zeggen, doe een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Druk op het belletje. En dan blijf ik op de hoogte. Bye bye.